om belanghebbenden in de klimaatveranderingssector meer te informeren over de procedure van klimaatfinanciering, heeft het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu een driedaagse workshop gehouden. Er is informatie verstrekt over de werkwijze van de National Designated Authority, NDA, bij de financiering van projecten. De NDA is de instantie binnen de ROM die zorgt voor de screening van de ingediende projectvoorstellen. Daarom is het belangrijk dat belangstellenden op de hoogte zijn van de procedure. Er is door het consultancybedrijf Frankfurt School and Environmental Services Support eerst een enquête gehouden waarbij de respondenten in de gelegenheid werden gesteld hun mening te delen. De resultaten hiervan zijn meegenomen in het actieplan en werden gepresenteerd door communicatiespecialist Angela van der Kooijen. Als we kijken naar de houding, nou, dan gaat het erom dat jullie het gevoel moeten hebben ook dat jullie geïnformeerd zijn, dat jullie gehoord worden en dat eigenlijk al jullie behoeften, wensen en verwachtingen meegenomen worden in de activiteiten van de NDA. Dat is gewoon heel erg belangrijk. Dat is dus het tweede doel. En als we kijken naar het gedrag, dan zeggen we ook dat het belangrijk is om continu te onderzoeken of wat de NDA doet matcht met wat jullie willen als stakeholders. En dat betekent dus dat dit soort sessies heel erg waardevol zijn om informatie te krijgen, maar ook bijvoorbeeld een survey en zo zijn er andere manieren om dat te gaan doen. Maar daar kom ik straks op terug. Het Country Program bevat een overzicht van de projecten die prioriteit genieten. Dit programma moet dienen als handleiding voor de belanghebbenden. Het is heel belangrijk dat NDA als een onafhankelijke entiteit gaat functioneren. Het is natuurlijk ROM, maar het is belangrijk om te weten dat in de sector het als centraal punt gaat fungeren. Zeker voor de country program. Dan moet je jezelf ook zo profileren en ervoor zorgen dat je voldoende contact hebt met de stakeholders. Nou, als we kijken naar de reputatie, wat verwacht men van de NDA? Nou, het is belangrijk dat er open, consistent, transparant wordt gecommuniceerd. Dat hebben de meeste organisaties aangegeven. En dat men op de hoogte is van wat de NDA doet. Men verwacht over het algemeen dat er voldoende en effectief omgegaan zal worden met de climate finances. Dat is een van de dingen die er wordt genoemd. Daar heeft men ook geloof in, daar heeft men ook vertrouwen in. Dus dat is op zich wel positief. Ik gaf het net al aan, die capaciteit waar wat men wel steeds noemt, is een aandachtspunt. De organisatie geeft aan dat het niet alleen zou blijven bij het organiseren van workshops, maar dat de informatie vanuit de stakeholders in het plan verwerkt zal worden totdat het actieplan gefinaliseerd is. De bedoeling is dat het Country Program in januari van het volgend jaar af moet zijn. Er namen 23 personen deel aan de workshop.